Kapitel 14. Deepa. Geestelijk van de oorzaken heeft niet meer te doen met grote conferenties ontstalen waar duizenden geheild worden en duizenden meer ihre levens naar Christus geven. Wanneer staat aan mannen en vrouwen veel die door opstonden en ook deze soort van dienst te doen, zo is dat toch niet wat geestelijk van de oorzaken meint. Geestelijk van de oorzaken is, zum Beispiel, een mama van jonge kinderen, wat er wel een andere mama helpen, die er durch een zware eierscheiding gaat. Oder door zijn grootmama, die jaren wel een groot zin helpen, die niet meer naar de kerk wordt en de echte vriend aangesloten heeft. Geestelijk van de oorzaken meint, de beste zelfs. Er is een heilige geest, en langs ruit naar mensen op een weg, wat voor die ganz verzelfd. Krijg door wie du best. Geestelijk van de oors heeft met die te doen. Dat is God en durch die schoof. En dat is geweldig krachtvol voor die mensen rond die. Du kannst met heilige geest op schoof, te in die dagelijkheid leven wonder zijn. Dat is niet verhängnisvol. En du brauchst nicht wer woorden wer du nicht bist. Heilige Geist wordt zich met die persoonlijkheid weit, krijg zo als du bist. Vandaag en alle dagen. Alles wat du brauchst doen is wellig en reizaan. In dit kapitel wordt studeren worden rerende geschichten hier over het geestelijk van de leven. Während wir dit durchgehen, denken, wo normaal en ganz vanzelfs Heilige Geist durch dein Leben schaffen kann, wenn du bloß ein bisschen aufmerksam wirst en wellig wirst, dat te doen wat hij die vraagt te doen. Ik bezocht een man, dem ze ongeveer nog 24 Stunden gegeven hadden te leven. Wen een van zijn vrienden mij vroeg door hand te komen. De dokters kunnen niet uitvinden waarom, aber zijn harper hier dat met schaf. Als we dan met hem hospital kwamen, zagen we hem door. Een voerder van 8 jongen, die zo zwak wie dat hij al bloos vurselen kan. Dus man wie een Christ, en als ik van heilung gereed, dokker hij toevertrouwd met zijn kop en reed ook eigenmank, meest zo als van hij mij wijzen wil, hoeveel er kennis hij had, oder proeft genoeg geloven toe te schaffen, dat hij een wonder van Heilige Geest zijn wordt. Eenmaal vond hij sogar aan zij te beden, aber ik speelde dat hij proeft een wonder te bematten, liever als dat vrije geschenk aannemen wat er voor hem weer. Während ik van heilung en God zijn genoot vertaald, merk ik aan moed ruhig te worden en dat lood aan te zinken. Nu in de beste tijd schijnt het zo, hij leidt dat gaan en dan leer ik mijn hang op hem en spreek stil leven en zijn scherpen aan. En dan stopt ik terug. Hij draait zich langzaam naar zijn vrouw en zegt, ik voel me goed. Dan zegt hij een beetje luider en sterker, ik voel me nog zat. Doe dat, zegt zijn begeisterde vrouw. Hij reikt zich dan op en wordt een beetje diezelig. Aber hij krijgt zijn been bij de kant van het bad. Ik voel me goed, zei de vader, dit moet nog sterker. Ik voel me nu staan. Hij lang naar den pool waar de aanleggspoedel aan hangt, hield zich daar aan en zijn vrouw hielp hem op te staan. Als hij opstond en zich omdraait, zagen we dat zijn hospitalkleed weer op weer en hij had door een ander staan. Ik voel me goed, zei hij nog eenmaal en nog alle begeisterd. Die is het goed, zei zijn vrouw luid. Ik voel me naar onze zere. Dan doe dat, jocht zij hing aan. Met den aanleggspoel in een hand en zijn feet op een vloer slagen, danst hij langzaam om den pool en ieder mal wat hij omging, zag wie hem van de hingerkant. Wie weet je alle wat hospitalkleider laat. Deed dat nog zit. Hij weer ganz geheild. En verschwundet was. Ik ken een vrouw, die in haar buik een was had wat zo groot wie als zijn appelzien. Dokters hadden haar een datum gegeven zum operieren, aber sie will sich wirklich nicht operieren lassen. Sie entscheidet sich wieder für Heilung zu beten, bei den Datum. Aber wenn dort nötig wird, wird sie sich operieren lassen. Sie sagen dat nu en dat weiß, da was nicht kleiner geworden wird, also lässt sie sich operieren. Aber als die Doktors nun operieren Rutjejäft, zum mit dem Mann vertalen, werden sie vertwijfelt en wisten nicht, was zu sagen. Sie zeiden sie hadden angefangen zu operieren, zum dat was uitnemen, aber als ze dat hadden wilt afbrengen, werd het was ver uw verschwungen. Dat is, ze dat zeiden. Zij werden bezorgd, wen ze werden zich alle einig was, dat het neidig werd te opereren. En nu moesten ze erklären, waarom ze hadden opereerd, aber niet uitgenomen. Ik weet niet waarom dat was beim opereren verschwang en het steed verher,
aber een wunder passiert of een ganzet opereerteam van dokters. Wunder passieren niet helemaal op ons weg, oder wat weer wordt. Eenmaal passieren die voets, andermaal passieren wunder langzaam en aan stopen. Van de dodesteer noem das. Mij wordt ingeloot naar een heim van een vrouw, die daar zeer krank en kreeft ligt en naar gebed vroeg. Ik voel je weinig niet naar hem als zoals dit, en doorheen schikt ik haar wat boodschap aan heiling naar deze horje zal. Zij wordt op haar boezig slachter en man vond me en zei, dat wanneer ik nog komen wil, wil ik dat nu moeten doen. Als ik bij tot kwam, traf ik hem aan bij de deur en hij leidt me dat klaar weet dat hij niet aan heiling gelooft. Hij leidt me naar de sloopstoel waar zij ligt en ik verschrak me zo dan als zij weer. Die kreeg weer nu bij hem hals en wanneer zij probeerde luider als voorstel te reden, vond ze aan gewaltig te hoesten en te waaien en kreeg mes niet waar lof. Die kreeg wie ook bij de maag, darm en bij boven en bij een knakje gekomen. En dat meint, ze kunnen niet meer eten of drinken en ze kunnen geen wicht op haar zwakke bein zat. Ik vroeg als zij naar de heilingsboodschap gehoord had die ik geschikt had en zij dook met haar kop en vriendelde me aan. Ik deelde nog een paar dagen aan heiling met haar maat, maar dat die niet lang voor ze aansleep. Zij was groot sterk genoeg voor een paar minuten op eenmaal wakker te blijven. Ik bleef daar aan en luid dat ze weer opwacht, maar dat speelde zich zeer vreemd, ween een man werd niet met mij verteld. Als ik zag dat uren waren opweer, zag ik me bij haar doel en deelde nog een paar moedmakende geschichten van God zijn woordmaat voor een paar minuten, wat ze waren aansleep. Nu, ongeveer een stunde van zo'n tijd aan en terug zag ik een beetje opening in uren opdagen. Als ik vroeg, als ze rijdt weer te bed, dan stemde ze daar maar aan. Zij was zo zwak, ze kon haar hand niet van bad opheven. Also neem ik natjes haar hand te bed, maar zo schwen als ik haar aanschiet. Ver ik een woord zei, hoeft ze beide hang aan de lof nemen en vond aan op luides Jezus te danken. Man zijn ogen weer groot op met verwondering. Hij ran door haan en roept, wat passiert, wat passiert? Während ik probeerde te erklären, bracht die vrouw beide feit over de kant van bad en zat door bezien me. Zij leent ver weg over de kant van bad en dankt Jezus nog eenmaal. Ik treed me nu naar hem aan, die zich bezien me op een bad ook al door die zaad had en erklärt, dat ik arblus God zijn woord aan heiling geleerd had. Wie vertaalde door wieder een stoot, voor meerdere minuten, wat op eenmaal de man ophupst en wild ram de stoel checkt. Zijn vrouw weer niet meer aan bad. Zij weer over de hem zelfs opgestaan, naar de boodstoel gegaan en had de deur toegesloten. Hij vond aan de deur aan te knallen en verlangde te weten wat zij deed. Zij deed bloos wat zij doen moest. Wegen ihre darm hadden ook al zult vol kreeft zijn en die hadden niet meer geschaft. Nu een paar minuten kwam zij de boodstoel uit, met een huiskleid, een slader aan de feit, en zij verschrak ons als zij zei, zij wil naar de kerk gaan, zich wat zum eten maken. Ik sprak haar uit eerst een beetje water oder soep te drinken, wen zij al voor weken nog gegeten had, maar ze hoort niet. Während zij naar de kerk ging, bestreed de man mij met vrouwen. Hij wil weten waar dit wanneer passiert weer, wat daar aanging, wat ik aan haar gedaan had en wat het nächste passeren wordt. Over den tijd kocht zijn vrouw zich wat eten en zat zich doel dat te eten. Zoals ik me zeggen zij al honderden maal in haar leven gedaan had. Dat passiert alles zo naturaal, meestens vanzelfs. Du wirst keinmal gedacht haben, dat zij een paar minuten terug meest wat haar laatste adem gewas weer. Ungefähr eine Stunde later stond die vrouw in haar kerk als ihre dochter aankwam. Zij checkt eenmaal, nu wo ihre mama in de kerk stond, liet haar schulbeker vallen die ze in de hand had en vond aan te schreeuwen. Mama en papa renden bij de hand en door weer tronen en amvoeten en nog veel meer vrouwen en tronen. En als ik die vrouw een paar weken later vond, wie ze groot op een weg naar haar dochter ihre schuld. Wanneer passieren nog eenmaal? Wanneer ik niet immer so laut als die manchmal op TV gespeeld worden. Ik stel hier niet een spel aan indem ik haar bevel van het bad op te staan. Ik voerde aan toen met haar van heiling beden. Maar ik wist niet wat er passeren wordt. Wanneer zij niet weer zond geworden, würde ik haar proeven de spraak op te bouwen met hem aan, om arm zijn voor Christus te gewinnen. Ik zei niet over wat er passiert of wat er passiert.
Ik bid, geloof en spreek met haar. En ik sorry niet even waar het dit valt. En door die charpa krijgt waren een klier. Ik bid meest iedere dag dat iedere persoon op de ik mijn hang lei, wordt van Heilige Geest ongeschiet worden. Ik ga geloven dat ieder smal waar ik bij hem hond zie, dat er wat kracht valt en het aangeet. Bald na dem, dat ik aanvang zoals dit te bidden, had ik een bijzondere ervaring die ik hier vertalen wil. Dan eenmaal als ik bij hem hospital zat, kwam een andere team met de ambulance aan met een persoon die zich voor mij als 40 minuten hadden proefd terug om leven te krijgen. Ze hadden hem waarschijnlijk voedsteld als dood erklärt. Hij werd al stief als hij weer al voor over 3 stunden dood was. Aber wenn sie angefangen hadden met zijn naam terug om leven te brengen, werd het verlangd dat ze niet abhielden, wat ze bij hem hospital kwamen. Als ze bij dort kwamen, vang ik aan te helpen met deze schijnbaar halbloze arbeid, om zijn terug om leven te krijgen. De dokter schweerde eruit te zeggen dat hij dood was. Aber zo schwin als mijn hang zijn bras anschiet, om de arbeid overnemen, wijze de machine, die al wijze dat zijn hart niet meer ging, voert den anderen weg. Dat zijn hart waren pumpt. De dokter schwung voets aan de schoof. Einer roept, hier op en probeert terug te krijgen. Zo schwin als mijn hang zijn charpa niet aanschiet, hield zijn hart voets gans op. Fang fresh aan, breng hem fresh terug, roept de andere dokter. En dat hart pumpt waren gans normaal. Dit is gans beduidelijk. Wanneer een mens zijn hart ophielt, pumpt dat intussen anders als normaal. Niet bijna gans normaal. Dit passiert ateljemaal en de dokters proefden verschillende dingen om zijn hart warm maken alleen te gaan. Het kan zijn dat ze weer aangehuld en opgerecht werden. Waar dit mens zijn hart aanvangt en ophield, dat wordt niet opgesnapt. Wegen dat kunnen de dokters een slechte beeld geven wanneer de Äwasat dat Lothar nu zijn würde. Zacht dreht des mens zijn hut van blijf rasch worden een gezonde klier. Zo te zeggen, dat is man zijn hart vangt nicht nach an selbst zu pumpen. So über dem erklärte sie am als dood. Als ik mij nu her mijn hang was, checkt een van de dokters mij een stoot aan. Über dem zei hij, dit is een goede arbeid. En dan ging hij langzaam weg. Ik weet niet waarom Heilige Geest nogmaal gans hield en nogmaal niet. En ik bruk dat niet weet. Mijn arbeid is op en rijdt te zijn voor God. Dat hij mij zo brokken kan als hij wil. Keine reden meer. Wanneer passeren niet helemaal zoals wij oprekenen. Mij wordt me aangelaten in een kerk in Quebec te reden, en während ik in het lied waar zij God ons leeft en zich bezorgt om ons, entscheid ik voor heilung te bidden. Daar passeren vele wonderen. Aber ik zag aan mijn rechterzijde een man met een grijze baard. Hij zat op een voorstel. Voor een oorzaak maakte ik hem. En ik voelde me leid aan heilung te bidden voor arm, stapwijs, langzame heilung. Ik erkläre dan, dat nogmaal waar we hastig geheild, aber te andere tijden passiert de heilung even een tijd lang. Ungefähr 1 Monat later kreeg een medewerker bij Miracle Channel, dat christelijke tv-programma waar ik ran, kreeg hij een e-mail. Dat een man, die bij den godsdienst in Quebec was weer, op de verste zijde en de post was zal zijn. De post erklärt dat deze man kan nu ten eerste maal in 23 jaar gaan, en daar weer een beeld waar hij bezit zijn voorstel stond, en hij kijkt zeer vriendelijk. Lothar hield weer de ganze Geschichte. Zoals mij dat denkt, had hij zijn regen verlaten, zodat hij dat eerste part van zijn charpa in bed veilen kon, aber maar zeer weinig bewegen kon. De man zei dat bij den godsdienst vangt er wat aan en zijn charpa te passeren. Lothar den avond vertaalde hij zijn vrouw dat thuis. De nächsten dag velde hij zich in bed vreemd. Nach de nächsten dag verschrak zijn vrouw zich, als zij 's morgens opstond en zag dat hij voor hem speel stond en zich putst. Hij werd zelfs opgestaan, ohne aan te worden wat hij deed. Hij deed ohne daar wat te denken, bloos wat hij allemaal om 's morgens gedaan had im leven. Wat hij al 23 jaar niet had kunnen doen. Verschrokkene vrienden obers vonden de post en zij zagen dat beeld in de beschrijving aan de post. Dit wonder passiert langzaam. En ik leed mijn hand niet meer op de smaan. Alles wat ik deed,
Wir haben leren wat Gott zijn woord zegt over langzame heilung, wanneer zich langzaam verhult. Een ander Mal bid ik voor een paar mensen na een gottesdienst, en daar weer een vrouw maak, die naar je bed vroeg voor haar voetgelenk. Ze hadden een accident haar voetgelenk gebroken en de dokters hadden de knoken stopt gemaakt om dat fixen. Doorwegen kunnen ze haar lenk nu niet breken en ze ging zeer stief en loom. Als ik bid, leidt het zo door anders. En ik kan zijn dat ze weer getest. Andere mensen hadden den dag voetswunder ervaren. Ik zei, check niet nu wo God een andere mens schaft. Dat wordt die bloos maken die geloven verleren. Wanneer du vandaan huis vaart, blijf bloos bij God danken voor heiling. Blijf bij hem aanprijzen voor wat hij deed. Zij bedankt me en draait zich om toen we uitkomen, während ik daar blijf om voor anderen nog bidden. Na een paar minuten hier ik een geschrei hing in het kerk, en de vrouw met dat vaste voetje lang kwam terug om godsdienst aan je rand. Zij wijst me een lenk en wo zij dat nu ganz leicht draaien kan. Zij zei, ze had mijn rood aangenomen en zij dankt God voor haar heiling während zij de kerk verliet. Als ze van de kant erafstap op een wagen op, hield zij een luid knak. Den moment kreeg ze volle beweging terug in haar voeten aan. God deed ding niet tweemaal overeen. We kennen hem niet in een dozen aanstalen. Einige mensen kregen ihre gezondheid terug, wanneer ze hem vergeven, die aan het gedaan heeft. Anderen ervaren ihre heiling en bed op eenmaal, met dokters en medicijn. Nog anderen ervaren een wonder in ihre körpers, wanneer ze ihre zorgen loslaten en aanvangen God te vertrouwen. Dat is nutsloos. Probeer een systeem op te stellen voor wo, wanneer en hoe voor mensen te bidden. Het je geest jet niet met regelen te bingen. Want dat ging, dan wirst du bloos eenmaal naar hem hart gebroken en dan wirst du in jederlei weten wat te doen. En die steed schaft hij der kans, während wir uns allemaal ganz aan hem houden. Deze beziehung is gebeurd op een geholing met hem. Vertrouwen en veilig zijn, uit te stappen en dat te doen, wat hij die aanleidt te doen. Van deze geschichte lezen krijgt du vielleicht de idee dat Heilige Geest en die schaf plus voor anderen ernutsen. Dat is zo, dat hij durch die schaffen wil, om de wereld beïnvloeden, maar Heilige Geest wordt in die leven ook schaf. Hij is ook niet begrenzt plus dan wunder te doen wanneer du ganz ingebast. Hij kan die van kreeft heilen, maar hij kan die ook nog betere gezondheid leiden, wanneer du al nu gezond bent. Hij kan geld verzorgen, zum eten kopen wanneer dat geen geld is. Maar hij kan die ook van financiële beständigheid naar erfolg leiden. Weet wat van de grootste wunder die du ervaren wordt zijn die, hoe hij die leidt trouble uit hem stich te gaan. Hier is een bijspel. Een dag als ik op hem hoogweg voer, speer ik sterk, dat ik stilhullen zal. Ik voer hinge een semi-trailer en niet wiet hinge mij een rode sportcar. Als ik dat voor een minuut te zien geschoven had, dan draai ik toch op mijn schulden op voor een paar minuten en heel stil. Ik voel me funnig en wanneer het waarom ik mijn tijd bezier een waag verzien. Als ik waar op een waag opvoer en een korte denkje voor weer, kan ik de oorzaak klaar zijn. De semi-trailer waar ik ging rondvoer, de rode car en twee andere voertuigen, weer het top geklampt aan een furchtbare eigenlijk. Heilige Geest had me je leid stil te houden, zodat ik niet in een accident would zijn, waardoor er schmees allmählich gewacht zou zijn uit hem stich te komen. Een andere maal eet ik gunkas in een restaurant als ik sterk speer dat ik niet durch de verder verloten zal. Met de tijd wordt het geval bloos sterker. En wat ik eerst bedoelde, zag ik al van een andere weg uit. Ik neem dat ernst, ween, als tu het luisteren niet. Mijn familie en ik zijn al adelemaal met een dood gedroogd worden, over de jaren. Dat geeft een beetje op zijn als ik entscheid durch de kerk te gaan, wo ik bij de wiets en bedijner voorbij ging, die mij luid aanroepte ween ik daar niet zijn zal. Ik kwam ohne trouble uit de hinger daaruit en nam mijn kar, maar ik weer nieuwsgierig waarom Heilige Geest mij daar geleid had. Als ik het restaurant van verre voorbij voer, wordt de oorzaak klaar. Twee mannen luidden daaruit. Een aan jeder zijde van de verder. Een man hield een massa rijden. Ik hield niet een luide stem die mij warnde dat daarbuiten een restaurant weer luid mij te verlaten. Dat weer bloos een diep het geval.
aber wahrscheinlich raad dort mijn leven. De genade wat Heilige Geest in onze levens brengt, gaan niet te taal. Hij wordt die kracht geven verzekering te waarstoen, en zware omstanden de rechte entscheidungen te maken, en am Trouble onhullen te blijven. Hij wordt die leiden de waarheid die du in de Bijbel leest te verstaan. Die ogen opmaken om zijn waar Jezus is, en die helpen en te zijn wat zijn plans voor de wereld en voor die zijn. Hij openbaart ook de waarheid over ons, over als mensen te vertrouwen oder niet, en over wat ons veelt om dat leven volop leven. Heilige Geest dat bestemmt de overlevenssoort van wonder in die leven, aber een van de wichtigste genade wat het geestelijk van onze leven is, dat hij die naar wijze entscheidungen leidt. En dan brukt het al niet de overlevenswunder. Zum Beispiel, dat es so wenn erscheint, durch ein Wunder war finanziell beständig zu sein, nur dem Bankrott gehen. Aber das ist noch viel besser, beschützt zu werden, wenn du weise Entscheidungen machst, die das all nicht nötig machen, bankrott zu gehen. Heilige Geist hat alle Vorsichtigkeit, was dir fehlt, zum weise Leben. Ich kann hunderte Beispiele geben von gewöhnlichen Menschen, die Heilung gesehen haben, bitte gewöhnliche Beschützung erfahren haben und so viel mehr. Jeder Sonntag bei unserer Kirche lesen wir eine Reihe so eine Wunder aus der Geschichte, wo uns geschickt wurde von gewöhnlichen Menschen, kriegt so als du. Mach nicht den Fehler von Glauben, dass du ein Prediger machst, zum sein, wo Heilige Geist durch dich schafft. Zu vielmal mag wir einen Unterschied zwischen gewöhnlichen, täglichen Gläubigen und den utgelehrten Predigers. Du hörst vielleicht noch mal, dass weiße Menschen für verschiedene Dinge geraubt sind, so als Prediger, Evangelist oder Wunderarbeiter. Und dann fahren Menschen duizenden Meilen zum ein Heilungsevangelist finden und glauben, dass es keiner enthalten kann. Das kann sich vielleicht sehr geistlich hören, aber nur der Bibel noch stimmt das nicht. Im Alten Testament salbt Gott bloß weiße Menschen. Und das macht es möglich, dass sie können Heilige Geist seine Kraft ab- oder mithand haben, für eine kurze Zeit oder ein gewisser Zweig. 2. Mose 35, 30-33. 4. Mose 11, 17, 4. Mose 24, 29, 1. Samuel 10, 6. Aber nu im Neuen Testament ist das anders. Als du Christus dein Leben geeft, kommt Heilige Geist in die an. Seine Kraft ist nicht ab die, der ist in die. Du bist ganz neerschaffen und du bist voll von seiner Kraft und Fähigkeit, als du das weißt oder nicht. Heilige Geist, seine Heilungskraft ist in jeder Person, die sein oder ihr Leben in Christus gegeben hat. Jeder einer. Mit Heilige Geist zu schaffen ist nicht ein Verrecht, was bloß Prediger oder andere Falltätige deiner am Rekord kriegen. Heilige Geist, was mit dir und durch die schaffen. Und wir, was die ganz von selbst sind, wenn du openreit bist. Noch einmal. Heilige Geist, was mit dir und durch die schaffen. En zo'n wij wat voor die naturaal zijn en ganz van zelfs, wanneer du op en reit bist. Heilige Geist roept die, dat geestlich van onze leven te leven. Hij roept die, op te staan en met hem metgaan. Wanneer du makkelijk bist, met waar die Gemeinschaft met hem einmal Äwasat ist, wordt die vielleicht versucht worden, Dinge so te hullen als die sind. Aber hij roept die, Deepa te gaan. Hij roept die, am Wutter te gaan. Nicht bloß bei deinen Feitgelenken, aber bei deinen Knien. Und dann, wenn dort dir schmacklich ist, wird die Raupe bei deinen Lend am Wutter zu gehen. Wenn du am immer wieder hingerangehst, wird eine Zeit kommen, wo du weißt, dass du nur am mehr brauchst, als du selbst tun kannst. Du bist so weit am Wutter hineingegangen, dass deine Feiten nicht können den Grund anschieben. Die wird nur von dort Wutter Hahnentree bewegt worden, und du wirst begeistert sein. Aber du warst zum Anfang vielleicht auch ein bisschen Angst haben. Die wird vielleicht aufgeprüft worden, drei zu gehen und was möglich wird. Aber du musst ehrlich sein, mit deinen Makelgestellen zu stoppen und zu schwammen. Hör ihm denk, du darfst das geistliche von unserem Leben nicht allein. Lass Heilige Geist die leiden. Streb immer nur mehr von Gott und sein Wort und stopp am Glauben rüt. Und du wirst sein, wo das bitte Evangelium in dein täglichen Leben passiert.